Het kabinet moet snel besluiten de middelbare scholen half te sluiten. Daarvoor pleit directeur Martin van den Berg van 3 Eindhovense middelbare scholen. Naar verwachting komt het kabinet dinsdag nog niet met nieuwe maatregelen. Van den Berg zou willen dat er wel al wordt ingegrepen. Ik hoop dat Rutte gaat zeggen dat wij gedeeltelijk dicht moeten. Dat betekent dat we niet dezelfde kwaliteitsverlies hebben als voor de zomervakantie. Maar dat we min of meer, zo goed als het gaat, het onderwijs kunnen blijven geven. De scholen hebben al allerlei plannen klaar liggen. Voor halve dagen les of de halve klas op school en de andere helft thuis. Leerlingen zijn verdeeld over zulke plannen. Nou, de helft vind ik niet zo erg, maar als ik heel de dag of ja, heel de week thuis moet zitten, dat lijkt me wel erg. Want ja, ik wil wel gewoon hier op school zijn en dan vind ik wel leuk om gewoon hier te zijn, zeg maar. Ik ben niet bang voor de strengere maatregelen. Ik vind juist dat ze moeten komen, want ik merk dat we een beetje los mee omgegaan zijn met die maatregelen. En ik vind dat er best wel harder op gehandhaafd mag worden. Dus als ze er komen, ben ik alleen maar blij. Voor de leerlingen, die hebben er gelukkig minder last van. Van het virus betekent het gewoon een behoorlijke kans op een besmetting die je mee naar huis neemt. Voor docenten vind ik het ook een behoorlijk groot probleem. Dus vind ik het gezond? Nee. Bij de eerste golf in het voorjaar moesten de scholen van de ene op de andere dag het thuisonderwijs uit de grond stampen. Inmiddels hebben scholen zich meer voorbereid. Nu gebruiken we dan Teams, gebruiken we dus naast de fysieke lessen, gebruiken we dat nog. En leerlingen die maken heel gemakkelijk gebruik van de chatfunctie. Gewoon eventjes, ja, het werkt gewoon als WhatsApp, dus even snel een vraag stellen aan de docent. En ik vind dat zelf ook heel prettig werken. De eerste kwaliteitsslag die we hebben gemaakt is dat we betere apparatuur hebben aangeschaft in de laatste maanden. Om ervoor te zorgen dat docenten echt vanuit huis goed onderwijs kunnen geven nu. En de tweede kwaliteitsslag is dat we heel veel geleerd hebben van de eerste periode. Dus we weten nu echt wat we wel en wat we niet moeten doen. En dat het afstandonderwijs echt anders is dan onderwijs in de klas. Dus dat je ook op een andere manier lessen moet geven. Maar eigenlijk niemand hier op school staat te springen om weer volledig digitaal te gaan werken. Ik merk dat het onderwijs op school ook veel effectiever is. Ik spreek dan mentorleerlingen en daarvan geeft echt het overgrote merendeel aan blij te zijn dat ze weer op school les krijgen. Dat toch fijner is dan thuis. Dus ik ben heel erg blij dat we nu gewoon weer op school zijn en dat ik, ook de individuele leerling weer echt goed in beeld heb en dat ik kan zien wat er landt, wat er nog niet zo goed gaat en dat ik daar dan weer op in kan springen. Je merkte dat de leraren dan ook echt voorbereid zijn om alles online te doen en niet nog dingen in de klas uit kunnen leggen, zeg maar. Dus nu als de helft in de les zit en de helft thuis, dan is de kwaliteit in de les voor de leerlingen wel een stuk beter dan voor de mensen thuis. Alles beter dan online lessen is dus het idee. Dus toch maar weer de mondkapjes op bij de wisseling van lokalen tussen twee lessen. Maar als het dan toch moet, dan komt het met de online lessen ook wel goed. Althans bij de meeste lessen. Ja, sommige. Je merkt wel dat sommigen gewoon beter kunnen omgaan met ja, de digitale spullen hier op school. En sommigen die lopen daar echt nog heel erg in achter.